Dit met trek. Die me nooit. Daar kom je uit. Wat dan? Met trek. Ini. Waar is hij? Ja, beneden. Jij klipt in. Hoe kan hij ingaan? Stop, stop. Nee, wacht, ik doe. Waar is hij? Kom uit trek. Trek stop. Trek mee. Hey. Hey. Hij zit die. Ik ga niet. Laat die box weg. Het is amper een meter daar. Oh. Je ziet het een mannetje. Oh nee, misschien is het een vrouw. Ik weet niet. Ik moet het uitvinden.